De burghalszwanen komen ook uit Zuid-Amerika. Ze komen zo in Brazilië, Argentinië, Chili. Daar komen ze voor. En ze hebben 5 jongen. En nou ja, eentje zwemt gewoon rustig bij zichzelf. Maar de jongen die kruipen de eerste week op de rug van de ouders. En laten zich op die manier mee slepen. En nou ja, 4 zitten dus nu op de rug van de moeder. En het mannetje die zwemt een beetje omheen om de boel te beschermen. Hij is te herkennen doordat hij iets grotere rode, zeg maar, knobbel voor op de snavel heeft. De nest was aan de andere kant. En nou ja, pas als deze jongen ongeveer 6-7 maanden zijn, beginnen ze die karakteristieke zwarte nekken over te krijgen. Maar tot die tijd zijn er dus zulke gezellige bontballetjes.